van mijn kanaal. Leuk dat jullie allemaal weer kijken naar deze gloednieuwe video op dit nieuw kanaal. Hoi, maar ben jij niet veel te jong voor een YouTube kanaal? Sommige mensen denken dat ik te jong ben voor een kanaal. Maar weet je wat? Dat boeit mij geen kijk. Kijk! Tino. Op dit kanaal kun je vooral unboxingen verwachten. Maar niet alleen unboxingen. Soms zal er wel eens een keer een andere video op dit kanaal komen. Maar dat zullen jullie allemaal nog wel zien. Hebben jullie nu echt zin in dit kanaal? Druk dan op die abonneerknop hier beneden. Geef deze video zeker en vast en vooral al een dikke vette like. En dan zal ik alvast om dit kanaal te starten een mini-unboxing doen. Yay! En het is ook echt een mini-unboxing, want het is een stok voor de GoPro. Meiden. Dit is echt maar iets heel klein dat ik nu ga unboxen. Maar zo kunnen jullie al zien wat jullie kunnen verwachten. Dus let's go! We gaan namelijk beginnen met de doos open te doen. Nu doe ik de doos open. Dit moet je dus met heel veel zorg doen. Dan is het nog wel niet open. Kom op! Kom op! En hier is het al. Eventjes uit het plasticje halen. Dan haal ik het nu maar even uit de doos, wat zouden we alles moeten doen. Hier is het dan. De selfie-stick. Wat is het belangrijkste? Zoals we natuurlijk al gewoon zijn, een handleiding en dan nog wat. En hier is het dan de selfie-stick. Ik ga nu even uit de doos zetten. Dan ga ik even schaken voor het kapot te maken. En dan ga ik deze er nu even aanleggen. Zo, klaar. Je kunt er dus eigenlijk heel makkelijk aan draaien en dan uitkloppen. Om het vast te maken moet je natuurlijk weer naar de linkerkant draaien. En dan ga ik natuurlijk nu even de GoPro erop zetten. Ik ben eigenlijk wel best knap als ik in de spiegel. Oh, we zijn begonnen. Zo ziet het er dus uit. Het is heel handig. Blijf drijven als je het in het water laat vallen. Dus hij kan niet makkelijk kwijt geraken in het water. Hij kan wel 1 meter lang worden. Net als mijn piep. Goed, dit was de video dan wel weer. Hopelijk vonden jullie hem leuk. Geef me alvast een like. En abonneer hieronder natuurlijk. Anders kom ik je zoeken en halen. En dan zie ik jullie graag weer bij een nieuwe video op dit kanaal. Doei!